De stad Tongeren en regionaal landschap Haspengouw en Voeren organiseren een wandeltocht doorheen Zuid-Limburg. Deze mooie streek kent veel holle wegen en dat maakt het bijzonder. Frederik loopt de holle wegenroute nog eens voordat die morgen officieel geopend wordt. Ginder is het Dorpberg en daar vertrekt al een mooie holle weg op die flank. Maar hier is ook nog een hele mooie holle weg die eigenlijk heel mooi toegegroeid is. Dus dan krijg je echt het gevoel dat je het bos in wandelt. Dus we zullen daar eens even naartoe gaan. Hier zijn wat takken afgewaaid van de populier. Ja, en nu komen we echt in de holle weg. Het is heel duidelijk een heel oude holle weg. Je voelt dat er echt een bos tot stand is gekomen. Je hebt hier ook de typische bosplanten, gelijk de varis en de klimop. Je hebt oudere bomen en je voelt meteen dat je eigenlijk in een andere wereld komt. Hier bovenop zijn gewoon open akkers, maar hier is het windstil, het is rustiger en je hebt echt het gevoel dat je in een bos zit, terwijl het eigenlijk maar een groene lijn in het landschap is. Maar die groene lijn is zeer belangrijk voor een van de grootste zoogdieren die bij ons in het wild leven. Als je daar precies wat blote grond, dat is precies toch wel een das die hier gepasseerd is. En dan zie je ook dat er een wissel, noemen ze dat, het pad dat de das elke avond gebruikt om dan zo naar de andere kant eten te gaan zoeken in de velden. Ze eten vooral regenwormen en insecten en zo. Dus hier zie je duidelijk dat gebruikt is door een das. Je ziet zelfs de klauwen die de das gebruikt om naar boven te klimmen. De das is echt een soort die zich goed thuis voelt in de holle wegen, want die heeft die talus nodig voor zijn hol te maken, zijn burcht. Holle wegen ontstonden doordat boeren eeuwenlang de weg uithaalden wanneer ze van een boerderij naar hun akkers reden. Deze holle weg en andere holle wegen die zijn opgenomen in een nieuwe verborgen moois. Het vertrekpunt is aan de Klemshoeve in Berg. En morgen gaan we die voor het eerst inwandelen. Ik hoop dat het weer zo goed is als vandaag. Maar dat valt wat tegen. Gelukkig laten echte wandelaars zich niet afschrikken door wat nattigheid. Dus Frederik kan tevreden zijn over de groep die de Hollewegenroute officieel inwandelt. In Haspengouw zijn heel veel mooie plekjes die we niet weten liggen, maar die heel karakteristiek zijn en bijzonder mooi om te ontdekken via een wandeling.